Fijn dat jullie er allemaal zijn. We gaan lekker met elkaar zingen. Laten we God groot maken met Amrik en Suzanne. Je mag gaan staan, je mag blijven zitten. Come all you weary, come all you thirsty, come to the well that never runs dry. Drink of the water, come and thirst no more. Come all you sinners, come find his mercy, come to the table he will satisfy. Taste of his goodness, find what you're looking for. For God so loved the world that he gave us his one and only Son to save us. Whoever believes in him will live forever. Come lay them down at the foot of the cross. Jesus is waiting there with open arms. For God so loved the world that he gave us his one and only Son to save us. Whoever believes in him will live forever. The power of hell forever defeated. Now it is well, I'm walking in freedom. For God so loved, God so loved the world. Praise God, praise God, from whom all blessings flow. Praise Him.
Every soul that's kept
by depression, I speak Jesus. From the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, shout Jesus. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Zondagochtend in de dorpskerk bij dominee Arjan Plezier. Daar ging het over Jezus met zijn leerlingen die moesten waken, maar in slaap vielen. En dan zegt Jezus, komt voor de derde keer terug als hij zijn leerlingen slapend vindt in Matthäus 26. En dan zegt Jezus, als hij zich bij zijn leerlingen voegt, liggen jullie daar nog steeds te slapen en te rusten? Het ogenblik is nabij waarop de mensenzoon wordt uitgeleverd aan zondaars. Sta op, laten we gaan. Kijk, hij die mij uitlevert is vlakbij. Toen dacht ik, ja, weet je, dat zijn woorden die Jezus tegen zijn leerlingen zegt, maar misschien ook wel tegen de kerk, tegen de gemeente, tegen mij zegt, tegen ons zegt van, hey, word eens wakker, de vijand komt eraan. Nou, daar gaat het vanavond over, over die vijand, over wakker worden en over gaan in de naam van Jezus. Mooi, laten we samen bidden. Jezus, wij prijzen u als onze overwinnaar. We hebben het gezongen. We willen uw naam proclameren, Heer. U hebt de duivel verslagen toen u stierf aan het kruis en toen u opstond uit het graf. Heer, u bent de overwinnaar. En dank u wel dat we in uw kracht mogen gaan, deze wereld in. En Heer, vanavond willen we ons ook richten op die wereld waarin we in wandelen, waarin we mogen uitgaan, waarin we gezonden worden. Heer, die wereld die u niet kent, waar de duisternis is. Heer, ons verlangen is om in dat licht, in de autoriteit van Jezus op weg te gaan. En wilt u ons vanavond helpen om beter toegerust te worden daarin, om meer inzicht te krijgen over welke strijd er gaande is. Niet alleen in de wereld, maar ook in onszelf. Heer, hoe de strijd is tussen het koninkrijk van u, het koninkrijk van de hemel en het koninkrijk van de duisternis. Heer, dank u wel dat u dominee Gerrit Vreugdeel vanavond opnieuw bij ons brengt.
Dank u wel dat hij zo'n enorme passie heeft om dit onderwerp te behandelen met ons. Dat hij uw dienaar is en ook vanavond dienstbaar wil zijn aan ons. Heer, wilt u hem zegenen vanavond, geef hem uw woorden. Dat zijn voorbereiding gezegend mag zijn en dat u door uw geest hem gebruikt en ons opbouwt, ons aanspoort en in beweging zet. Heer, kom met uw Heilige Geest, raak ons allemaal aan, inspireer ons, spreek ons aan en laat uw naam vanavond centraal staan. U als de overwinnaar, Koning Jezus. Halleluja. Amen. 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 Jouw toertje. Dankjewel. Het is een voorrecht om hier... Het is een voorrecht om vanavond hier voor de tweede keer in jullie midden te zijn. Fijn dat u bent gekomen. Het zijn mooie thema's om met elkaar te delen. Belangrijke thema's ook. Ik woon in Gouda. Ik was tot 2002, voor degenen die nieuw zijn, vanavond predikant in de Goudse Sint-Jans gemeente. De langste kerk van Nederland, mooiste kerk van Nederland. De voorrechten, nu werk ik in Colombia. Als docent op een seminarie, als zendingspredikant dus. Voor de GCB, Gereformeerde Zendingsbond, uitgezonden. En daar werkzaam. Ik ga elk half jaar een bepaalde periode naar Colombia. Dus na Pasen hoop ik weer voor ongeveer 2 maanden te gaan. Mijn vrouw blijft hier, de kinderen die zijn al uit huis. Maar die wonen in Nederland en die steunen in feite ook samen met mijn vrouw het werk dat ik mag doen. Ik wil graag na de pauze iets daarover vertellen, heel kort. Ik heb een klein foldertje voor jullie bij je. En ook 2 boeken. Met 1 boek is wat bijzonders aan de hand, dat zal ik dan wel vertellen. Dus we blijven even hangen in ieder geval. Het gedeelte wat dominee Jan-Willem net aanhaalde, ging ook over activatie. En volgens mij is dat een thema wat heel erg belangrijk is. Ik was met mijn vrouw in 2019 in Colombia. We vlogen van de stad Medellín, waar we op een conferentie waren, naar de hoofdstad Bogotá, om weer terug te gaan naar Nederland. En ik zei tegen haar, amor, lief, vind je het goed dat ik vraag om een stoel met meer beenruimte? Nou, zegt ze lachend, als je dat wilt. Ik weet eigenlijk ook niet waarom ik dat vroeg, want ik ben natuurlijk bijna 2 meter, je zit ergens in een vliegtuig en ja, als ik zo zit, mijn knieën komen altijd tegen de stoel, dat doet gewoon zeer. Dan gaan die mensen de leuning nog naar achteren doen en dan knelt het. En nou ja, voor een uurtje gaat het wel, maar ik weet niet waarom, ik vroeg die dag, zeg, vind je het goed dat ik even vraag voor een stoel met meer beenruimte? Nou ja, dus zo gezegd, ja, dat kon inderdaad. Dus ze plaatste mij op de eerste rij, middelste stoel, ik zat naast een dame, zag er piekfijn uit. En we raakten aan het praten, ik Nederlanders, sprak Spaans, tweede taal inmiddels, en zeg, wat doe jij? En ja, zeg, ik was op een conferentie samen met een vrouw, ze hadden gevraagd of ik toerusting wilde geven, ik ben predikant, en vertelde er iets over. En toen zei ze iets, ja, wel bijzonder dat je zo met God bezig bent, want ik heb mij de afgelopen tijd ook heel erg aan God vastgeklampt. Ik ben van huis uit een beetje katholiek, niet echt gelovig, maar... getrouwd, twee mooie dochters, maar mijn man is vreemd gegaan en is er vandoor gegaan. Die heeft ons in de steek gelaten, wil niet zijn alimentatie betalen. En ik zit nu eens lief met een foto zien van 2 dochters en denk, hoe kan je zo'n mooie vrouw, zo'n mooi gezin verlaten? Maar dat was er inderdaad gebeurd. Ze zegt, we hebben een hele jarenlange strijd gehad en hij wilde zijn verantwoordelijkheid niet nemen, want hij is met de ander nu verder. Maar ja, het zijn toch ook zijn kinderen en ik ga nu in een wanhoop, in de laatste poging naar hem toe om te vragen of hij de scheidingsformulieren wil tekenen of hij zich verantwoordelijk wil maken, in ieder geval voor de alimentatie van hun kinderen. Dus ik zat naast haar en op dat moment dacht ik, hey, waarom vroeg ik aan mijn vrouw om op een andere stoel te zitten? Waarom zit ik nou naast deze vrouw die zo de Heere God nodig heeft? En toen dacht ik bij mezelf, dat is niet toevallig. Ik dacht, de Heere God heeft mij hier geplaatst. En toen dacht ik, nou, dat heeft er dus mee te maken dat je ook realiseert dat er situaties zijn waarin je bent, dat je op missie bent. Ja? En dat de Heere God graag mij, jou, ons wil gebruiken. En toen dacht ik, ja, het is niet toevallig dat ik naast haar zit van, joh, ik geloof in de Heere God en een moeilijk verhaal voor jou, vind je het goed dat ik voor je bid? En dat vond ze zeker fijn, dus ik heb gebeden dat de Heere God de regie zou pakken en dat hij recht zou doen en dat hij haar zou helpen, et cetera. En dat was een hele ontroerende eigenlijk ontmoeting, zo in het vliegtuig in dat uurtje dat je samen naast elkaar zit. En toen dacht ik bij mezelf, oké, dus dat die gedachte die ik had om even voor een stoel te vragen, die was blijkbaar niet uit mezelf gekomen, die had God in me gelegd, zonder dat ik dat eigenlijk precies ook door had. Maar dat bleek wel een godsmoment te zijn, een ontmoeting die voor die vrouw nodig was. En als er 1 ding is, als het gaat over geestelijke strijd, de tegenstander wil niet dat wij gehoor geven aan die fluisterstem van de geest in ons.
We hebben het de vorige keer gehad over geestelijke strijd, over demonen en occultisme en over zonde en dergelijke, open deurtjes die je kan hebben. Ik zal zo even nog een hele korte samenvatting daarvan geven. Maar in feite in de kern waar het vanavond over gaat, dat ik heel erg op mijn hart heb om met jullie te delen, dat de strijd in ons denken, de Satan die vuurt zijn pijlen op ons denken met name af, dat wij maar niet zullen luisteren naar de stem van de Heilige Geest en hem niet zullen gehoorzamen. Omdat dat God ons niet kan gebruiken in situaties waar dat nodig is. Dus wij als christenen zijn we niet geroepen om in de leunstoel achteruit te zitten. Als toerist door het leven te gaan, als een vlinder die van de ene bloem naar de andere gaat. Maar wij zijn mensen die overal en altijd op missie zijn. Omdat in Jezus ons leven is binnengekomen, hij heeft ons met hem verbonden, hij is onze Heer en Heiland geworden. En dat betekent niet alleen dat ik vergeving van mijn zonden mag ontvangen en eeuwig leven heb. Ja, we zetten daar vaak een punt, maar dan moet je een komma zetten, want dan begint het avontuur van het geloof pas. Als je dan met je heiland verbonden bent, dan wil die ook inzetten in deze wereld, maar er is een tegenstander die dat niet wil. En daar ga ik het vanavond met jullie over hebben. Dit onderwijs valt in twee blokken uiteen. Wat we de vorige keer hebben gedaan, de machten van het kwaad, de realiteit van kwade machten, invloed, ingangspoort, overwinning door de Jezus. Daar hebben we met elkaar over gesproken. Dat hebben jullie terug kunnen kijken als je er niet was geweest. Maar wat toen al aangekondigd was, daar blijf ik bij. De strijd in je denken. Dat is de geestelijke strijd die er absoluut ook is. Maar om goed te kunnen begrijpen waarop de tegenstander zijn pijlen richt, wil ik focussen op wat erachter ligt. Namelijk geest, ziel en lichaam, en over de Heilige Geest die in ons woont, die tot ons wil spreken. En als we dat een beetje helder hebben, dan snappen we ook waarom Satan, zeg maar, vooral op ons hoofd zijn pijlen afvuurt, op onze gedachten. Dus die twee blokken, die werk ik verder uit. Nou, geestelijke strijd, we zijn een beetje aan het Engels gewend de laatste dagen. De duivel zoekt ingangspoorten, die is aanwezig in deze wereld is zoekt ingangspoorten, kan direct doordat je met occultisme bezig bent geweest of via de poort van de zonde. Daar heeft hij als het ware een soort rechtsgrond om in ons leven te stoken, hebben we het vorige keer over gehad. We hebben ook gehad dat de Heer Jezus aan het kruis de overwinning heeft behaald. En dat, zoals we zongen, dat de naam van de Heer Jezus zo krachtig is. In het boek Handelingen, op elke bladzijde kom je de naam Jezus tegen, dat in de naam van Jezus mensen nieuw leven ontvangen, bevrijd worden van demonen, zelfs genezing ontvangen, alles in de naam van Jezus. En dat komt omdat aan het kruis hij de zonde heeft verzoend, de macht van de dood gebroken, maar ook Satan overwonnen. En die is gevaarlijk in die zin voor ons mensen. Ja? We moeten ons niet op het terrein, op het domein van de slang begeven, een brullende engel, engel van het licht. De wapenrusting. Daar heb ik kort wat over gezegd, maar in mijn boekje schrijf ik daar meer over. Dat ga ik vanavond niet uitwerken, maar dat zijn het gereedschap wat de Heere God ons heeft gegeven om in de strijd te kunnen staan. Om te staan in de overwinning die de Jezus ons heeft gegeven. Dus die wapenrusting in Chili. Ik ben, voordat ik predikant werd in Gouda, was ik dominee in Woerden en daarvoor in Zuid-Amerika, 8,5 jaar in Chili gewoond met mijn gezin. En er was een gemeentelid daar in die gemeente die elke dag symbolisch die wapenrusting aandeed. Heere God, ik bekleed me met de helm, met borsthanden, ik neem het zwaard van het woord in hand, om zichzelf als het ware bewust in herinnering te brengen dat je als christen elke dag als je op pad gaat, je als het ware in strijdtoneel, in de strijd begeeft. Maar goed, dat was vorige keer, daar gaan we niet nog over doen. Twee thema's die ik wil uitwerken, over de inwoning van de Heilige Geest, hoe dat werkt, geest, ziel en lichaam, volgens mij een heel belangrijk thema. En dan is ook, zeg maar, de strijd in ons denken. Dus twee thema's en ik probeer het een beetje in de tijd te doen. Het allereerste thema, daar heb ik echt om mijn hart om met jullie te delen. Dus het wijkt misschien een beetje af, maar kom al op de geestelijke strijd weer terug. Want ik vind het zo belangrijk. Als de Heer Jezus zegt, mijn schapen horen mijn stem. Hoor jij de stem van de herder? Heb je geleerd om die stem te luisteren? Kan je zeggen kan je tegen iemand zeggen, ik geloof dat de Heere God vandaag tot mij heeft gesproken. Ik heb zijn stem gehoord en ik moet gehoorzamen. Of heb je dat niet geleerd? Nou ja, ik kan het vragen, maar ik had het van huis uit niet geleerd. Dus dat heb ik in Chili hele ontdekkingstocht gehad, maar dat is super belangrijk. Even over het onderwijs. Als het Pinksteren wordt en de geest wordt uitgestort, dan heeft de Heer Jezus een paar dagen daarvoor met zijn discipelen in de bovenzaal gezeten.
Johannes 14 tot en met 17, en het eindigt met het hoge priestelijk gebed, dat is het gesprek in de bovenzaal. Daar heeft hij gesproken dat hij weg zou gaan. Hij zei, het is beter voor jullie dat ik heen ga, want anders kan de trooster niet komen. En in hoofdstuk 14 en 16 van Johannes heeft hij heel veel gezegd over de Heilige Geest. Dat als hij weggaat, komt er een andere trooster. Een andere parakleet. Die zal tot een eeuwigheid bij jullie zijn. Dus als de Geest in je woont, zei ik de vorige keer ook al, hoef je niet te vragen of God bij je wil zijn, want die is al bij je, want die woont in je. Hij brengt je de woorden van Jezus in herinnering. Mijn woorden zullen in u zijn. De Geest verwijst naar de Heer Jezus. Wat hij heeft gezegd, wat hij heeft onderwezen, dat brengt de Geest in herinnering, want dat hebben de discipelen nodig. Hij wijst de weg in de waarheid, spreekt de verkondigt toekomstige dingen. Dus ze hebben daar in die bovenzaal een stoomcursus gehad over de Heilige Geest. Dus als de Heilige Geest zou komen met Pinksteren, dan wisten ze min of meer waarvoor die zou komen. Nou, in het onderwijs, de kern is, de Heilige Geest is een persoon. Er zijn vandaag de mensen die zeggen, ja, de Geest, hè, dat is de kracht van God. Ja, de Geest kan wel kracht geven, maar een kracht spreekt niet. Is onpersoonlijk. Een persoon. Jezus is een persoon. Hij woont in ons. En hoe leidt hij ons? Door te spreken. En je kunt je voorstellen, als dat heel cruciaal is, dat daar, zullen we straks in de tweede blok, de Satan daar zijn pijlen op gaat richten. Dat je verwarrende gedachten hebt, dat je niet die stem kunt horen, die je in beweging zet. Dus hoe spreekt hij? Door woorden van Jezus in de ring te brengen, of direct tot ons te spreken. He, dat is als Filippus aan het wandelen is door de Heer God gestuurd naar een eenzame weg. En dan komt daar die koets langs met die man, zeg maar, die in Jeruzalem is gaan binnen, die uit Ethiopië. En dan zegt de Geest, eerst stuurt een engel op een pad, maar zegt de Geest dat hij naar hem toe moet gaan. He, de Geest die geeft ze in Filippus, in dat hoofdstuk instructies. Filippus is iemand die geleerd heeft om naar de Geest te luisteren. Nou is het zo vandaag de dag, is het zo vanuit de Bijbel dat de Heer God op heel veel manieren tot ons kan spreken. He, natuurlijk. Als dominee zegt, God spreekt vooral door de prediking. Ja, dat is ook wel echt een beetje dominees eigen, maar dat doet hij gelukkig ook. Maar via het woord van God, via het gebed, kan hij dingen in herinnering brengen, via liederen. Soms word je wel eens in de nacht wakker en dan krijg je iets te zien. Heb je een droom die misschien wel een boodschap is van de Heere God. Hij kan in ons geweten, kan in de natuur via gebeurtenissen spreken. Maar de Geest spreekt ook via onze gedachten. Onze gedachten, de innerlijke stem, de fluisterstem van de Geest via onze gedachten. En dat werk ik verder uit, want daar gaat de geestelijke strijd volgens mij vooral over. Maar hoe werkt dat dan? Nou ja, hoe werkt het spreken van God tot ons? In de psalmen kom je dat eigenlijk best heel vaak tegen. Psalm 27 is een fantastische psalm. Van uwentwege zegt mijn hart. Dubbele punt. Zie je het staan? Zoek mijn aangezicht. Er is de dichter zegt, van uwentwege zegt mijn hart, hij hoort een fluisterstem, zoek mijn aangezicht. Dat is de stem van God die hoort. En dan zegt hij, ik zoek uw aangezicht, Heer. Verberg uw aangezicht dan niet voorbij, laat mij uw aangezicht dan ook zien. Maar dat is een fluisterstem die hoort. Psalm 62, God heeft één keer tot mij gesproken, ik heb het tweemaal gehoord. En wat had in die moeilijke situatie God tegen hem gezegd? De kracht is van God. De kracht is van mij. Gewoon een stem in je hoofd. Twee keer gehoord, zegt hij. Hetzelfde woord. In Sili zei hij, de geloven tegen ons God spreekt in stereo. Hetzelfde woord. Komt via verschillende kanten naar je toe. Je kijkt 's ochtends op je Bijbel-app. Je zingt een lied. En in een kerkdienst komt het woord weer terug. Een kaartje wat je van iemand krijgt, een mailtje, komt datzelfde woord wat je aan het lezen was weer terug. God spreekt in stereo. Psalm 85, ik zal horen dat God de Heere spreken zal. Hij spreekt tot zijn volk, tot zijn gunstelingen van vrede. Het is het verlangen van de Heere God om tot ons te spreken. Dat vindt Satan niet leuk. Hij wil niet dat we horen en gehoorzamen. God spreekt door de stem in ons hart. Dat zie je ook in het Nieuwe Testament. Hè? Als Paulus daarover schrijft, de Geest getuigt tot onze geest dat wij kinderen van God zijn. Als de Heilige Geest in ons leven komt, dan begint hij ons te bevestigen in onze identiteit. Hij zegt wie we dankzij Christus mogen zijn. Kinderen van God. De duif die landt, hij zegt het. Als in Filippenzen staat, dan gaat het in dat hoofdstuk 4, dan spreekt Paulus over, hij ziet dat de mensen bezorgd zijn. En dan zegt hij ook,
Lieve mensen, wees in geen ding bezorgd. Je kunt wel zorg hebben voor iets concreets, maar laat het niet een levenshouding worden door bezorgd te zijn. Maar laat je verlangens bekend worden bij God. Hij wijst de weg van het gebed. En als je dus al die zorgen die je hebt bij het kruis neerlegt of in gebed bij de Heer Jezus neerlegt, dan zegt Hij, dan gebeurt er iets. Dan komt er een vrede van God die je verstand te boven gaat. Het is dus mogelijk dat je verstandelijk niet in de turbulentie zit, om in vliegtuigtermen te spreken. Dat er heel veel dingen in je leven, in omstandigheden zijn die ingewikkeld zijn. Je zit midden in de aanvechting. Maar door het gebed kun je toch een diepe innerlijke vrede hebben. Dat je weet van, nou, God heeft alles in zijn hand. Dat kun je niet verstandelijk verklaren. Maar dat zit op een dieper niveau. En dat heeft ermee te maken dat als God tot ons spreekt, als de Heilige Geest in ons woont, dat Hij dan op een dieper niveau spreekt dan ons verstand. Boven het verstand uit of dieper dan het verstand. Door middel van onze geest. En dat wil ik wat uitwerken. Paulus zegt dus dat God, als Hij tot ons spreekt, op een dieper niveau dan we verstandelijk kunnen redeneren. En Hij spreekt, zegt de tekst, via onze geest. En wat mij enorm heeft geholpen, wie heeft het onderscheid geest, ziel en lichaam wel eens gehoord? Nou, verschillende van jullie. Ja? En Paulus schrijft in Thessalonicenzen dat daar gaat het over de wederkomst als Christus komt, dat wij heilig en rein zijn, geheel en al naar onze geest, ziel en lichaam. En het lijkt erop dat hij daar een soort driedeling, een soort onderscheid maakt tussen geest, ziel en lichaam. Nou, onze geest is de landingsplek van de Heilige Geest. En onze ziel, het is nu even in het Engels, maar ik vond het een mooi plaatje. Onze ziel, dat is ons verstand. Onze wil en gevoel. En dan hebben we ook nog ons lichaam. Of misschien op deze manier, geest, ziel en lichaam. En geest is de landingsplek van de Heilige Geest. Onze ziel, zo heette dat vroeger. Het Griekse woord wat gebruikt wordt is psyche. Zielkunde heet tegenwoordig psychologie. Dat is het tweede level. Dat is verstand, wil en gevoel. En we hebben ook van Heer God een lichaam gekregen. En dit onderscheid heeft mij enorm geholpen om het te begrijpen. Wat gebeurt er nou als ik tot geloof kom in de wedergeboorte? Dan zegt de Bijbel dat degene die het woord horen, die het aanvaarden en tot geloof komen, die worden verzegeld met de Heilige Geest. De derde stap is dat God zegt, als je tot geloof komt in de wedergeboorte, dan komt de Heilige Geest in je wonen. En dan ben je als gelovige een tempel van de Heilige Geest. En de Geest is de persoon die kan tot je spreken. Dat middelste plekje, dat is het hart, dat is de landingsplek. Ik had een oom die zendeling is in Papua Nieuw-Guinea. En die vertelde dat als je het evangelie verkondigt in de bergdorpen. En als er mensen waren die tot geloof kwamen en ontstond een kleine gemeenschap. Dan gingen ze een stukje grasveld uitzoeken van 200-300 meter, ik weet niet precies hoe lang, bomen kappen, stenen weghalen en dan maakten ze een soort strip waar die vliegtuigjes van de MAF, de Mission Aviation Ship, konden landen. En als een vliegje was geland, dan was het een groot feest, want dan konden ze vanuit dat vliegtuigje die mensen gaan helpen met materialen voor een kerkje, een school en een medische post. Dat waren de drie dingen die ze vaak deden. En dan, dat vliegtuigje dat landde en kon dan zeg maar die plek gaan bevoorraden. Nou, dat idee moet je even hebben. Als je tot geloof komt, dan komt die Heilige Geest als de duif, die landt en die begint van binnenuit in ons leven dingen te vernieuwen, te veranderen. Hij gaat werken op het niveau van ons verstand. Hij gaat ons verstand vernieuwen. Hij gaat onze wil richten. Want voordat ik tot geloof kwam, bepaalde ik zelf wat ik wil. Nu ga ik vragen, zoals Paulus deed bij zijn bekering, Heere, wat wilt u dat ik wil? En die gaat ook onze gevoelens aanraken en vernieuwen. Want wat is vandaag in Nederland het mooiste wat mensen kunnen doen, is dat ze een gevoel navolgen. Dat ze hun dromen waarmaken. Nee, zegt de Bijbel, dat gevoel moet ook geheiligd worden. En we hebben ook nog een lichaam. Dus God die spreekt door de Heilige Geest, die duif die landt, en die begint ons leven van binnenuit te vernieuwen. Daar zullen we zien dat straks de Satan zijn pijlen op gaat richten. En hoe begint hij tot ons te spreken? Nou, we zitten de Bijbel te lezen en een Bijbelwoord raakt ons. We krijgen een ingeving. Ik heb nog wel eens vaak gehad, ik had in Gouda, in 8 jaar had ik Domas de gewoonte in een morgendienst om ook een kinderpreekje te houden, een kinderverhaal. Maar na 8 jaar ben je soms ook wel een beetje door je voorbeelden heen.
En dan denk je, hoe moet ik dit concretiseren? Wat voor voorwerp neem ik deze keer weer mee? En dan zit je te douchen, dan zit je te fietsen en opeens krijg je een ingeving. Dan denk je, yes, dat is een goed idee, dat kan ik gebruiken. Dank u Heer, zeg je dan. Nou ja, een ingeving. Een gedachte, woord of beeld kan zomaar gebeuren. Een lied wat je raakt, daar staan we heel vaak niet bij stil. Als je 's ochtends wakker wordt en je zit een lied te neurien, waarom neur je dat lied? Heb je wel eens bij stilgestaan dat God misschien door dat woord wel iets tot je wil zeggen? Moet je eens gaan doen. Dat is heel verrijkend. Vervolgens, onze ziel ontvangt dat. Oké, ik lees in de Bijbel dat ik Gods geliefde kind ben. Maar mijn verstand zegt wat anders, mijn gevoel ook iets. Maar uiteindelijk is het belangrijk als God op mij spreekt dat ik ga gehoorzamen. En dat ik daaruit ook ga handelen. Of in een ander plaatje, hè? Geest, ziel, lichaam. Ik heb even de geest daar, God, dat geel wat geel is, daar is de duif van de Heilige Geest geland en die begint tot ons te spreken. Paulus Romeinen 8 vers 14 zegt, de geest, Heilige Geest met de hoofdletter, getuigt tegen onze geest dat wij kinderen van God zijn. De Heilige Geest, de duif is geland en die bevestigt ons door het feit dat die geland is. Inderdaad, de geest woont in mij, ik ben een kind van de Vader. Maar vervolgens, ons verstand gaat tegensputteren. Ja, maar ik doe toch zonde. Ja, maar dit. Dat ja, maar stemmetje wat je hebt. Wat zo vaak de woorden van de Heere God als het ware krachteloos maakt. Onze wil, onze emotie spelen allemaal op. Maar uiteindelijk, als God iets tegen mij zegt, is de bedoeling dat mijn verstand, wil en gevoel gehoorzaamt, zodat ik ga doen wat God tegen mij zegt. Ik ben met een preek bezig. En opeens moet ik aan een persoon uit de gemeente denken. Denk, hé, waarom moet ik nou aan hem denken of aan haar? Zou kunnen zijn dat het een toevallige gedachte is. Ga ik verder met mijn preek, doe ik niks mee. Zou kunnen zijn dat God tegen mij zegt, je moet iets voor die persoon doen. Stel in geval 2, dat het God is die op mij op de schouder tikt, laat je preek even liggen. Er is iemand die hulp nodig heeft. Kan ik voor die persoon gaan bidden? Ik kan een mailtje sturen. Ik kan mijn telefoon pakken. Of ik kan denken, nou, wacht maar even, misschien moet ik hem wel even opzoeken. Ja, maar het regent buiten. Ja, maar de preek moet wel af. Er komen allemaal jammers. Ik kan besluiten om het wel of niet te doen. En hoe weet ik nou dat het van God is? Nou, dat weet ik niet. Het begint als een gedachte. Dus ik besluit mijn preek te laten liggen en ik pak de fiets. En ik fiets naar die mensen toe, die staan natuurlijk helemaal verrast dat ik zomaar onaangekondigd op bezoek kom. Wat bijzonder, dominee, dat u zomaar bij ons langskomt. Maar u komt als geroepen. Want we zijn vanochtend bij de dokter geweest en we hebben geen goed nieuws gekregen. Wat natuurlijk zomaar uit het leven gegrepen is. Op dat moment weet ik dat de Heere God mij dat signaaltje gaf, die gedachte. En dat ik daar op het juiste moment ben. Ik kan luisteren, ik kan voor die mensen bidden. Ze hebben dat op dat moment nodig. Wat gebeurt er dan? De geest spreekt op mij. Ja? Mijn verstand, wil en gevoel volgen. En ik ga doen wat ik heb ontvangen. En de enige manier om daarin te groeien, is door het vaak te doen. Dan ga je dat wel meer herkennen. En we hebben allemaal zulke soort situaties. Als je een voorbeeld uit de kring van de ouderling. Je gaat bij ouderling op bezoek. En je denkt, wat zal ik lezen? Tijdens het gesprek moet je aan een Bijbelwoord denken. En je pakt de Bijbel en je leest het. Oh, dat is bijzonder. Dat is onze trouwtekst. Dat is mijn belijdenistekst. Die persoon weet zich gekend en bemoedigd. Jezelf ben je niet altijd van bewust, maar het gebeurt gewoon. Maar dat is dus dat principe geest, ziel en lichaam. Met andere woorden, even in het Engels. Als de Heilige Geest ons iets laat zien, dan is het bedoeling vervolgens dat wij daarmee gehoorzamen. Dat ons verstand geen ja maar zegt. Dat onze wil ook niet zo koppig is dat we het niet doen. En ons gevoel ook niet in de weg ziet, maar dat die drie samenspannen om uiteindelijk zeg maar te gaan gehoorzamen. Maar waar zit nu het probleem? Dat wij niet geleerd hebben om zeg maar naar die fluisterstem van de geest te luisteren. Wij denken helemaal niet aan wat boven die zwarte balk staat. Met als gevolg dat wij doen wat ons verstand ons goed lijkt, wat onze wil graag wil doen, wat ons gevoel ons zegt. Maar als we geen rekening houden met de geest, dan doen we gewoon wat ons vlees wil. Wat ik zelf wil. En dat noemt de Bijbel de oude mens.
Ik heb altijd moeite gehad om te begrijpen, wat bedoelt Paulus nou met de oude mensen, natuurlijke mensen, met ons zondige vlees? Dat zijn allemaal termen. Maar dat heeft daarmee te maken dat we geen rekening houden met de inwoning van de geest en dat we daar niet geleerd hebben te luisteren, te gehoorzamen. God nodigt ons uit om dat te gaan doen. Maar Satan vindt het prima dat wij uitvoeren wat ons verstand ons ingeeft, wat onze wil, wat we zelf willen, wat ons gevoel ons zegt. Die vindt het prima dat wij geen rekening houden met het bovenste. En het probleem is, als we dat niet doen, als we geen rekening houden met wat God van ons verlangt, ik zat in het vliegtuig en ik had natuurlijk ook heerlijk een boekje kunnen gaan lezen. En leuk, jij bent ook op weg, et cetera. Maar besef dat je op missie bent. En dat je op dat moment, als je gaat bidden, niet van tevoren weet wat je moet bidden, maar dat God de woorden geeft. Ja, Satan wil dat niet. Die vindt het prima dat de geest geen rol speelt in ons leven. En dan zie je het, hè? Gedachten, staat in het Engels, gedachten, thoughts, feelings en decisions, dat wij blijven cirkelen, gewoon in onze ziel, in onze psyche. En heel vaak, in de kerk, in het christelijk leven, zijn we op het gebied van onze ziel superactief. En heel weinig hebben geleerd om te luisteren naar de fluisterstem van de geest. We zijn gevangen in onze eigen gedachten. En we doen de wil van onze gedachten, zegt Paulus in Efeze 2. Ik doe wat ik wil, wat ik leuk vind, wat goed voelt. Ja, maar daar heeft de Heere God ons niet voor gered. Ik zeg het even zwart-wit, dan heeft hij toch niks aan mij. Als ik doe wat ik zelf wil. Hele grote ontdekking van de apostel Paulus, toen hij Jezus ontmoette. Dat hij een vraag ging stellen die hij never nooit had gesteld. Heren, wat wilt u dat ik doe? Dat is een pas op de plaats maken. Tegen je verstand willen en gevoel zeggen. Ja, maar wacht eens even. Ik kan van alles willen. Maar je legt mijn wil en verlangen, mijn droom op het altaar. Zeg, Heere God, laat uw licht erover vallen. Wat wilt u dat ik doe? En die vraag stellen. Dat is wat de strijd in het denken vooral. Zullen we zo meteen zien, daar heeft strijd met denken te maken. En zonde is eigenlijk dat je zielig leeft. Op niveau van onze ziel. Dat je ziel sterker is dan de geest. Dat je geen rekening houdt met wat God zegt. En dat je gewoon uitvoert. Kijk, de geestelijke strijd heeft daarmee te maken. Als je, wat we de vorige keer zagen. Als je een bepaalde gebondenheid in je leven hebt. Doordat je verstrikt geraakt bent in de zonde. Stel nou dat je een bepaalde verslaving hebt, laat ik gokverslaving noemen. Stel dat je die in je leven hebt ontwikkeld. Dan ben je op een bepaald terrein van je leven gebonden. En is het heel moeilijk om de stem van God te horen. Omdat je zo gevangen zit in je eigen denken, in je verslaving. Pas als je je daarvan bekeert en hulp vraagt, dan komt er opeens weer ruimte voor wat God door zijn geest zegt. Die geest probeert op allerlei manieren tot ons te spreken. Die zoekt gaten door ons denken heen. En de invloed van de duivel, occultisme, trauma's. Je kunt je ook voorstellen bijvoorbeeld, hè, als je heel erg worstelt met depressie, waar je zelf helemaal niks aan kan doen, dat het ontzettend moeilijk is om de Heilige Geest te horen. Er zijn mensen die vaak heel veel moeite hebben. Misschien ken je dat in eigen ervaring, om Gods nabijheid te ervaren. Je kunt beter je been breken en depressief zijn. Hè? Maar wat is Gods verlangen? Gods verlangen is dat als Hij tot ons spreekt, als wij gevoelig zijn, dat wij gevoelig zijn voor zijn stem, dat we hem gaan gehoorzamen. Als God spreekt, in het woordje gehoorzamen zit ook het woordje horen. Hij kan ons in situaties brengen. Kijk, als je 's ochtends opstaat, dan kun je de dag beginnen door te zeggen, Heere God, dank u wel dat ik er nog ben. Ik heb een nieuwe dag gekregen, ik ga naar mijn werk, ik moet voor mijn kinderen zorgen, bij mantel zorgen, whatever. Maar hier ben ik. Wilt u mij vandaag gebruiken? Laat mij iemand ontmoeten, stel dat je dat durft te bidden, dat ik tot zegen mag zijn. Dan gaat dat zeker op die dag gebeuren, dan sta je aan. Dan ben je veel alerter. En dan zijn er situaties, zelfs die ontmoeting in de supermarkt, het kan zomaar een moment zijn dat je iets van bemoediging mag geven. Dus een stukje bewustwording dat je eigenlijk altijd als christen op missie bent. En hoe belangrijk het is te luisteren naar die fluisterstem, blijkt wel hieruit. God wil heel graag
spreken en ons inschakelen. Maar daar zit tegelijkertijd ook de strijd. En dat is het tweede thema. Maar misschien moet ik, ja, hoeveel tijd kan ik nog doorgaan? Ga door. Gaan we door? Ja. De strijd in ons denken. Dus even dit principe uitgelegd. De geest woont in je en die wil ons graag inschakelen. Om de Jezus te dienen. Achter hem aan te gaan. Maar er is iemand die dat niet leuk vindt. Dus deel 2 nu. Ze hebben we gezien. We zijn betrokken in de geestelijke strijd. De strijd is niet tussen vlees en bloed, zagen we de vorige keer. We zijn geestelijke machten. En de strijd is de realiteit. En wat is nou de als je je afvraagt, wat is nou de hoofddoel van Satan? Nou ja, kun je wel bedenken dat hij ons weerhoudt om de Heer Jezus te kennen. Dat je van harte in hem gelooft. Hij probeert een wicht te drijven tussen God en jou, tussen Christus en jou. Hij wil graag dat je gewoon je eigen gang gaat en dat je niet die vraag stelt dagelijks van Paulus, wat wilt u dat ik doe? En de strijd is de realiteit, je kunt het ontkennen. Maar we hebben er allemaal mee te maken, in meerdere of mindere mate. Zeker als het om onze gedachten gaat. Nou, de duivel zoekt ingangspoorten, occultisme hebben we vorige keer gezien, zonde. En ik voeg er een derde poort aan toe. Vanavond dus de gedachten. En ja, dat is wel een hele slimme strategie. Want in Spreuken staat, zoals een mens denkt, zo is hij. Alles wat wij in het leven doen, start op een of andere manier in ons hoofd, in ons denken. Het begint met de gedachten. En die gedachten ga je uitspreken. En wat je uitspreekt, ga je uiteindelijk ook doen. En wat je gaat doen, ga je vaker doen. Wordt een gewoonte. En wat een gewoonte is, vormt uiteindelijk je karakter. Dat hoort helemaal bij je. En je karakter vormt uiteindelijk je bestemming. Dus als jij nou... Ik heb net 2 dagen een conferentie achter de rug. Vrijdag en zaterdag van vrij zijn. Dan ging het over bevrijding. In de strijd in je denken. Dat er heel veel mensen zijn die enorm worstelen met hun identiteit. Die niet geleerd hebben van zichzelf te houden. Die altijd maar bevestiging zoeken. Die van zichzelf zeggen. Ik heb in Gouda een tijdje terug, een paar weken geleden, een jongerendienst gehad. En dan mochten de jongeren op een kruis briefjes plakken. Waar iets van, ja, tussen de 250 en 300 mensen in het koor van de kerk. En mochten ze briefjes plakken van de worsteling in hun leven waar ze het meeste mee worstelden. En ik heb die briefjes allemaal gelezen en... Dat ze zich niet geliefd voelen. Dat er negatieve stemmen in hun hoofd zijn. Dat ze worstelen met een bepaalde zonde. Dat ze steeds maar denken dat ze iets niet kunnen. Van heel veel negatieve gedachten over zichzelf. Waar ze als het ware in gevangen zitten. Dat heeft daarmee te maken. En je kunt je voorstellen. Dat als jij maar steeds onreine gedachten hebt. Ja, dan kom je niet bij God vandaan. Dan kom je bij de tegenstander. Maar uiteindelijk vormt het je wel in wat je doet. Dus het is een hele slimme strategie om vooral via onze gedachten strijd te voeren. De strijd om ons hoofd, om zo te zeggen. Want hoe zit onze Nederlandse samenleving in elkaar? Nou ja, het hoogste geluk is zo'n beetje doen wat goed voelt. Je dromen najagen. Je gevoelens en gedachten. Die zijn zo belangrijk. Sorry hoor, maar dat voelt gewoon niet goed. Dat ga ik echt niet doen. Ja, maar het kan wel waar zijn, het kan wel goed zijn, maar als het niet goed voelt, dan ga ik het als Nederlander echt niet doen. He, dat die gevoelens, die gedachten, die gevoelens die we hebben, die vormen onze waarheid, onze manier waarop we in het leven staan, stempelen ons geloof, stempelen ons denken, de centraliteit van ons hoofd en onze gedachten. Dit pijltje hebben we de vorige keer gezien. Dit plaatje hebben we de vorige keer gezien, herinner je dat nog? Die mevrouw die zit met een keten gebonden aan een zak vol rotzooi, aan de vuilniszak. Dus een tegenstander die stuurt pijlen op haar af. Allemaal negatieve gedachten. Ik ben waardeloos. Ik ben niet geliefd. Ik ben een probleem. Mijn broer deed altijd alles beter. Ik herinner me wel in mijn eigen leven dat er zulke soort dingen zijn gebeurd. We gingen als gezin heel vaak in de bergen wandelen. En mijn zus
En dan was er dan, we gingen jaren op dezelfde plek. En er was een oude man, een Zwitser die daar woonde, die nam ons mee op een bergtocht. En over mij liep hij altijd te zeuren. Jouw zus die kan zo goed lopen en jij loopt achteraan te klagen. Jij kunt dat gewoon niet. Opeens, toen ik met mijn zus over onze opvoeding en verleden sprak, kwamen al die gedachten weer boven. Gelukkig hebben ze niet zoveel vat op me gehad. Uiteindelijk heb ik op de top van de Mont Blanc gestaan. Maar zo werkt het vaak wel. Het is geen probleem dat ik zondig, niemand die het weet, God is niet te vertrouwen, zijn allemaal gedachten. En heel veel van die gedachten, zeg maar, komen niet bij God vandaan. Ze geven geen vrede, zijn niet in lijn met het woord van God. En dat vindt Satan eigenlijk prima. En zo heeft hij bepaalde bolwerken in onze gedachten. Dingen die je voor waar hebt aangenomen, die gewoon niet van God zijn. He, dat je er niet toe doet, dat je bepaalde dingen niet kunt. He, verhalen. Van mensen die je hebt ontmoet in het pastoraat, die kwamen uit school. Met een tekening, met een werkstuk. Mijn ouders hadden een zaak, die hadden daar geen tijd voor. En gaven meer aandacht aan een ander gezinslid dan aan jou. En dat heeft, die persoon had een hele zwakke identiteit, een negatief zelfbeeld ontwikkeld. Zulke soort dingen allemaal. Bepalen je identiteit uiteindelijk. Het begint met gedachten. Hè? Jij bent niet geliefd, wordt een ik-gedachte uiteindelijk. Wordt het tot ik ben niet geliefd. Ik doe niet meer mee, ik ben niet in tel, wie ziet mij nog? Hè? Dat is de strijd in ons denken. Bepaalde lusten die er zijn, bepaalde angsten die ons zo domineren, waardoor we niet in de vrijheid komen. En Satan die voedt dat. Dat vuurtje, zeg maar, van lustenverslaving en van angsten, dat voedt hij. Want dat vindt hij prima, want dan weerhoudt je ervan om Jezus te volgen. Hier heb je een stad. En die heeft torens. En die torens zijn in zekere zin, dat waren plekken waar dingen bewaard werden. Maar in geestelijke zin zijn dat als het ware bolwerken. Een bepaalde leugen die je hebt aanvaard, waar je identiteit op bouwt. Die niet bij God vandaan komt. Ik vind dat ook, ik zeg het maar eerlijk, dat vind ik ook altijd lastig, zeg maar, wat je in de kerk tegenkomt. Wat zijn wij nou? Wat is nou als gelovig onze identiteit? Zijn we zondaren of zijn we gerechtvaardigd? Zijn we zondaren of zijn we kinderen van God? Of zijn we het allebei? Daar is heel veel versluiering over. Zeker, wij zijn mensen die zondigen. Maar is dat onze diepste identiteit? Schrijft Paulus in al zijn brieven in het Nieuwe Testament, geliefde zondaren? Nee, hij spreekt al die mensen die zonde doen aan als geliefde heiligen. Hij spreekt ze aan op het nieuwe wat God in hun leven heeft gedaan. En als zodanig, ja, ik mag een kind zijn van de Vader, dat is mijn identiteit. En ik ben geroepen om als zodanig te leven en te handelen. Ik struikel, zeker. Maar ik blijf toch wel een kind van mijn ouders. Ik blijf toch wel een kind van de Vader. Dus er zijn leugens ook. Dus het is belangrijk dat je dat ook onderkent. En de geestelijke vernieuwing van ons denken is, ja, dat zijn de woorden van God. Die geven leven. En daar moeten we op bouwen. Als de Heer Jezus tegen ons zegt, als hij met zijn discipelen, Johannes 15, dat hoofdstuk over de wijnstok en de ranken. Op een gegeven moment zegt hij tegen zijn discipelen, ik noem jullie niet langer meer slaven, maar vrienden. Want alles wat ik van de Vader heb gehoord, heb ik aan jullie bekendgemaakt. Vlak voor zijn lijden en sterven definieert hij de relatie met zijn leerling op een nieuwe manier. Ik noem jullie mijn vrienden. Jezus wil graag dat ze, vrienden delen alles met elkaar. Dat ze voor hem geen geheimen hebben. Hij wil hun vriend zijn, met een hoofdletter. En dat is zoals ze zich moeten leren zien. Het heeft natuurlijk wel moeite gekost, maar dat is de Bijbelse waarheid. En het is zo belangrijk dat onze waarheid, ons denken, gedrag en hoe we in het leven staan, daardoor gevormd wordt. Dat de kernboodschap, waarom is de Heer Jezus gekomen? Hij is gekomen om ons vrij te maken en het leven te geven in overvloed. Om de liefde van Gods vaderhart aan ons bekend te maken. Gods hart brandt met liefde voor ons. Want zo lief heeft God de wereld gehad dat hij zijn enige geboren zoon gaf. Het zijn van die bekende zinnen. Maar dat hij zijn zoon gaf opdat ik weer terug kon komen bij het vaderhart van God, opdat ik het vaderhart van God zou leren kennen, opdat ik mijzelf zou kunnen zien als geliefd, vergeven. En dat is de kracht van het evangelie. En Satan probeert dat te versluieren.
En wat is dan belangrijk in de strijd in ons denken? He, dat we die bolwerken afbreken. Die gedachten die we hebben, als ze niet uit het woord van God komen, als ze niet met het woord van God, als ze niet in het woord van God, in de waarde van God fundament hebben daarin, dan zijn het dus leugens. Dan komt het uit een andere bron. En hoe belangrijk het is dat we bij alles wat we denken, en hoe we naar onszelf kijken, ons laten leiden door het woord van God. Als Jezus wordt, en dat zagen we de vorige keer, als Heer Jezus door Satan wordt aangevallen, en de verzoeking in de woestijn, en dan valt Satan ook aan op zijn identiteit. Als je Gods zoon bent. Maar het is een beetje uit het Grieks onduidelijk of je dat nou meent of niet. Maar dat is de pijl van de misleiding. Joh, jij bent iemand die zondig. Zie je wel dat karakter van je, dat popt weer op. Jij kunt geen kind van God zijn. Je bent, nou ja. Nee, Jezus wist het, want die was gedoopt. En toen klonk de hemel, jij bent mijn geliefde zoon. Hij wist wat zijn identiteit was. En het is belangrijk dat wij dat ook weten, want dan kun je pas in je roeping gaan wandelen. En wat is Satans strategie als het gaat over het dagelijks leven? Dat is de strategie van Paulus. Iets bedenken en uitvoeren. Je gedachten omzetten in woorden en daden. Iets voelt niet goed, ga je niet doen. Iemand zegt iets lelijks tegen je en pats, boem, jij geeft een tegenreactie. Gelegenheid om te sturen, te corrigeren. Om jezelf af te vragen, heren, wat wilt u dat ik zeg? Hoe moet ik reageren op deze vervelende gedachte? Dat is Satans strategie. Maar Gods strategie is dat je hem de gelegenheid geeft om je denken te vernieuwen. Wacht even, wat je zegt, dat vind ik, dat komt bij mij heel vervelend over. Ondertussen, beheren God, wat moet ik zeggen? Geef me woorden. Laat mij reageren in de stijl van de Heer Jezus. Dat is Gods strategie. Satan wil dat niet. Maar het is belangrijk dat we daarin groeien. Dat we God de gelegenheid geven om ons denken te vernieuwen. Ter afronding, en dan gaan we naar de koffie en de thee. Wat dus nodig is, is dat we als gelovigen, dat we ons hart, ons denken laten reinigen. Dat Gods geest ons reinigt. Ook van leugens waarin we geloven, van verwarring, van altijd dat jamaar stemmetje, van zonden die ons aankleven, waardoor we niet tot onze bestemming komen. En wat het mooie is, dat er in Jezus aan het kruis, wat in deze lijdenstijd we met elkaar gedenken, dat is niet terugdenken aan wat Jezus toen allemaal heeft gedaan, als een soort biografie, als een soort feitenboek over wat hij toen allemaal heeft geleden. Maar dat heeft consequenties voor ons leven vandaag de dag. Want aan het kruis. Wat zit er allemaal aan het kruis genageld? Als Jezus daar hangt. Dan heeft hij ook alles verzoend. Dan heeft hij dus iets gedaan met de jaloezie, de bitterheid die ik heb. Mijn harde hart, die roddel. Dat was zijn kruis. Onze oude mens. Die steeds maar weer oppopt. De kritiek, de boosheid, het egoïsme, mijn zieke hart, de hebzucht, mijn verslaafd zijn aan sociale media. Leugens, schijnheiligheid, geheimen, ontrouw, onreinheid. Het feit dat ik onzeker ben. Dat ik me eenzaam voel. Maar Jezus heeft toch gezegd, ik ben elke dag bij je. Hoe kan je dan zeggen dat je eenzaam bent? Dat is toch niet waar? Je kunt je eenzaam voelen. Maar nog wat anders. He, dus die waarheid van het evangelie omarmen, elkaar dan ook in oefenen om daarin te gaan staan. Satan vindt het prima dat wat hier in het kruis staat, dat we daar gewoon uit leven. En dat we dat niet aanpakken. Maar een nieuw begin is altijd mogelijk dankzij wat er in Jezus zegt. Daar gaat het kruis over. Dat is het lijden van Jezus. De beker die hij in Gethsemane leeg drinkt, daar zitten al mijn zonden in. Daar kan niks meer bij, daar hoeft ook niks meer bij. Daar heeft hij mee afgerekend. Dus, doe het licht aan. Wat Satan niet leuk vindt, is dat wij ons denken laten vernieuwen door het woord van God. Veel de woorden van God lezen. Hoe beter je thuis bent in het woord van God, hoe meer woorden de geest heeft om tot je te spreken. Uw woord is een lamp voor mijn voet en licht op mijn pad in deze situatie, ik weet niet. Maar laten we een situatie parallel zoeken in het woord. Wat zegt God daar? En hoe spreekt hij? Ik heb in mijn Bijbel heel veel Bijbelversen onderstreept. Met allemaal data erbij. Oké, dan kijk ik. Ja. Toen heeft God op mij gesproken. Dat woord, dat ligt eruit op. En die dag. En zo wordt de Bijbel ook een werkboek. Het openen van uw woorden geeft licht. Doe het licht aan. Vul je met de waarheid van God. En als je gevuld wordt met
de waarde van God, met de woorden van God, dan komt er ook vrede, vreugde en kracht en verlangen. Als u in mijn woord blijft, hè, dat je de woorden van God tot je neemt, dat dat de waarheid is, dan zul je echt mijn discipelen zijn, zegt Jezus. Dan zal hij je bevestigen in de identiteit die je mag zijn, maar dan helpt hij ook in het vervullen van een roeping. Dan zit je in het vliegtuig. En dan besef je, ja, ik ben op missie. Dank jullie wel. Voordat wij even lekker gaan pauzeren en nog even van gedachten kunnen wisselen over wat we gehoord hebben, liggen wat groene briefjes op tafel en wat pennen. Team, zou het leuk vinden als jullie wat reacties opschrijven over wat deze avond met je doet, of dat je een vraag hebt die wij nog eens over door zouden willen praten, waarmee aan de slag kunnen met elkaar. Dus als je wat op wilt schrijven, dan mag tijdens de pauze, mag na afloop, dan zijn we jullie daar wat dankbaar voor. Want we willen graag nog een vervolg geven aan deze avond. Fijne pauze, man. En dan heb ik nog even een mededeling, doe ik nu maar even. Ik had de vorige keer een boekje bij me over geestelijke strijd. Dat was 16 euro voor 12,50. Maar ik heb nog een ander boekje bij me. Dat is In het spoor van de geest. Dat zijn 50 overdenkingen op persoon het werk van de Heilige Geest. Bedoeld om te lezen vanaf Pasen. Tweede mogelijkheid vanaf Hemelvaart. Derde mogelijkheid vanaf Pinksteren. 50 overdenken met vragen ter bezinning en reflectie. Dat je daarin ook in het kennen van de Heilige Geest groeit. Ook 16 euro, maar alleen vanavond kostprijs. 10 euro. Echt speciaal voor Katwijk, hè? Alleen vandaag. Er ligt een QR-code bij. Goed, ik laat het aan jullie. We nemen een kwartiertje tijd om te pauzeren. Dan gaan we om 9:55 verder. En er is ook ruimte voor vragen. Als jullie alles even kort hebben genomen, dat er wat vragen op zijn geborreld. En dan gaan we eens kijken wie de eerste vraag zou willen stellen. En ik vertel nog even bij je, als je het op ieder Next Level avond bieden we ook gebed aan. Als je het mooi vindt om voor je te laten bidden, als je iets op je hart hebt, wat je wilt delen waar anderen voor met jou samen voor mogen bidden. Vanavond hebben we geen zaal beneden, want de kerk is netjes vergaderd en ander. We hebben wel boven een mooie ruimte waar straks. Was de vorige keer ook nog zo? Was toen ook boven? De kerk het meest ook nog. Ja, nee, niet vergaderen. We vergaderen totdat we vergaderd worden. Uiteindelijk. Met de microfoon. Volgens mij heeft de gemeente heel veel geld, dus ze hebben heel veel zaken te regelen. Ja. Wie mag ik uitnodigen om de eerste vraag te stellen? Ga mij de microfoon maar uit. Ik heb het even opgeschreven over het kruis. Jezus stierf voor onze zonde aan het kruis. Maar dan mis ik nog wat. Hij stierf ook voor onze ziekte en onze smarten heeft hij gedragen. Hè? Matthäus 8, vers 17. En dat miste ik. Je zal zeggen, ja, daar ging het vanavond niet over. Maar dat onderdeel vind ik toch wel heel belangrijk. Ja. Zeker. Dus dat is even mijn opmerking. En hoe is dat, denkt u, gerelateerd met geestelijke strijd? Dat is het, ja. Maar in welke zin dan? Nou, je kan lichamelijke kwalen hebben, ja. Ziekte, en dan wil je toch ook graag dat God, dat de Heer Jezus daar ook voor gestorven is. Zeker. Uit Jesaja 53. Zeker. En dat vind ik toch een heel belangrijk onderdeel, omdat ik zelf ook ziek ben geweest en ook genezen ben. Dus, ja. Mooi. Nee hoor, dat is prima. Die opsomming op dat kruis was zeker niet volledig. Ik weet niet wie van jullie het boek Het Wonder van het Kruis heeft gelezen van Wilkin van den Kamp. Ja. Die beschrijft in dat boek de 7 keer dat ze vermoeden, sommige is meer duidelijk dan anderen, dat hij de Jezus heeft gebloed. En wat dat voor betekenis heeft. Hè? Dat heeft te maken met de vergeving van zonde. Het heeft te maken met genezing. Hè? Het heeft te maken met de aanklacht. Met vergeving, bevrijding, verzoening, al die aspecten. Er zijn op zijn minst 7 wonderen van het wonder van het kruis. En daar hoort genezing ook helemaal bij. Het ligt minder in de lijn van het thema van vanavond, maar ik ben het helemaal met u eens. Jesaja 53, die Jezus heeft onze ziekte op zich genomen. En dankzij het kruis is vergeving, is genezing ook beschikbaar. Tegelijkertijd is dat ook een strijd en worsteling. He, omdat we ook ervaren dat er soms ook een stukje gebrokenheid is die blijft. Mm-hmm. Maar dat is zeker de verdienste van het kruis van de Heer Jezus. Mm-hmm. Dat hij ook daarop de overwinning heeft behaald.
Maar als je eerlijk bent, in de kerk hoor je daar niet zoveel over. Nee? Dan wel over geestelijke genezing, maar lichamelijke genezing. Ja, dat klopt. Dat is een, dat, ik denk dat, dat de verlegenheid, zeg maar, de pastorale verlegenheid, die over het algemeen, sorry, die over het algemeen als dominees hebben, mm-hmm. maakt dat ze dat niet voluit durven bepreken. Mm-hmm. Maar het is wel onderdeel van het evangelie. Mm-hmm. Als je gaat naar de bediening van de Heer Jezus, je zou kunnen zeggen dat zijn bediening op zijn minst drie aspecten bevat. Hij bracht mensen, zeg maar, in de herstelde relatie met de Heere God. Verzoening. Hij vergaf hen de zonde. Ze ontvingen eeuwig leven. Hij bevrijdde mensen van boze geesten. En hij genas mensen. Dus zijn bediening was in ieder geval drievoudig. Op zijn minst. Maar helemaal mee eens. Klopt. Dus het thema denk ik wel wat laten liggen. En ik kan het ook wel voorstellen, zeg maar, geen rechtvaardiging, maar dat je soms in een situatie zit, je hebt zoveel voor genezing gebeden en de genezing blijft uit, dat je dan de volgende keer voorzichtiger wordt en terughoudender. En je merkt ook wel, soms ook in de voorbeden in de kerk, dan heb je als dominee een lijstje met namen van mensen die ziek zijn. En wat bidden we dan? Prima, dat God de behandeling zegent, dat God kracht geeft. Maar als je goed luistert, dan wordt er zo weinig gewezen dat God ingrijpt en genezing uitwerkt. En hoe minder je vraagt om genezing, hoe minder je ook gaat zien. Ja, dat is fijn. Ik voer ook een thema voor de volgende Next Level aan. Ja, nee, maar dat is een goed thema, dank u wel, zeker. Genees de zieken. Ja, dat is een opdracht. Een opdracht, een missie. Uitstappen. Ja, activeer ze maar. Hij doet het hoor. Nou, het is geen vraag, maar eigenlijk even een reactie op wat u zegt. Maar is het daarom juist niet belangrijk dat de gaven van de geest ook in de gemeente werkzaam zijn? Ja. Dat ze ja, ook degene met de gaven van genezing juist ook voor die mensen kunnen bidden. Dat dan het hele gebeuren gaat gebeuren. Ja, dankjewel voor de opmerking. Geef je de gelegenheid om even bij stil te staan. Want ik vind dit een aangelegen thema. Dankjewel voor je opmerking. Ik zat tijdens een 25-jarig huwelijk van een vriend. Met mensen die tijdens het eten met iemand te praten, als ouderling in een gereformeerde bondsgemeente. En die vertelde dat zijn dochter op kamp was geweest van jeugd met een opdracht. En heel enthousiast was thuisgekomen en het was daar ook gegaan over de gaven van de geest. En toen zei ze, papa, hoe weet ik nou of ik de gaven van genezing heb? En hij zei tegen mij, hij zegt, ik zat met een mond vol tanden. Ik ben ouderling in de gemeente en ik wist niet wat ik moest antwoorden. En het antwoord is heel simpel. Lieve schat, om daarachter te komen, ga jij maar bidden voor mensen, dan zul je het zien. Zo eenvoudig is het. De enige manier om daarachter te komen is door het te gaan doen. En daar ligt vaak schroom. Maar als je dat op je hart hebt, mag je dat gewoon doen. En dan ontdek je dat. En ik denk als het gaat over geestelijke strijd, we hadden het over het gevaar van occultisme, over zonde, verslaving, ingangspoort, over de strijd in je denken. Maar ik denk dat een ander element van de geestelijke strijd is dat dus de tegenstander niet wil dat wij aan de slag gaan met de gaven van de geest. Nee, dat moeten we maar niet doen. Kijk, we hebben als gemeente in Gouda, die blijft even tussen ons, hè. We hebben als Goudse gemeente een traject gedaan van de ICB Focus traject. Een 2 jaar lang traject met preken, onderwijs, toerusting, waarin je leert, nou ICB, wie luistert naar de ICB podcast, eerst dit. Hey, om Jezus te volgen elke dag, hè, toegerust worden. Maar in dat hele programma komt het thema van de gaven van de geest niet tegen. Mm. Waarom niet? Ja, lichtgevoelig in de gemeente. Moeten we maar niet doen. Ja. Dus als wij zeggen vandaag de dag, dat als het gaat over discipelschap, over de Heer Jezus dienen, vanuit het geloof zetten we geen punt, maar een komma. He? Gehoorzaam hem dienen, met vallen en opstaan, maar dat is wel de roeping, als kerk ook. En om die missie uit te kunnen voeren, om het evangelie te verkondigen, wat hebben we daarvoor nodig? De geest. De Heilige Geest en de gaven van de Heilige Geest. En al die gaven van de Heilige Geest, die laten op de plank liggen, omdat het ingewikkeld is, omdat we verlegen voelen, omdat we schroom hebben, omdat er gedoe van komt, omdat er misstanden zijn. Maar die gaven zijn er om te ontwikkelen, die moeten we bestuderen, daar met elkaar over hebben. Daar is niks mis mee, dat laten we gewoon liggen. En daarom is de missie van de kerk, op het gebied van zending evangelisatie in Nederland, zo armetierig. Sorry dat ik het zeg. Omdat we de gever van alle gaven die in ons woont, de Heilige Geest, ontzettend verdriet doen. Door het hele arsenaal van gaven wat hij beschikbaar heeft te laten liggen. Dat is mijn overtuiging.
nog even op door te duren. Ja. Hoe zou je als, als kerk, protestantse kerk, die brug kunnen slaan om meer van die gaven van de geest toe te kunnen passen? Wat is zeg maar in de praktijk ook daarin zichtbaar hoe die, die route wordt gevolgd? Ik zie, zeg maar, je ziet volgens mij, en als je het hebt over de protestantse kerken in Nederland, zie je een beweging. Dwars door kerkmuren heen is er, nou, waarom zitten jullie hier vanavond? Omdat er op een of andere manier een vraag is, een verlangen, omdat je wilt groeien in het geloof. Dat zie je in kerkbreed eigenlijk gebeuren. Maar waar zit vaak het probleem? Op een hoger level. Bij mij als dominee. Omdat ik er in mijn opleidingen helemaal niks mee over heb meegekregen. Omdat het voor mij onbekend terrein is. Dus ik ben angstig. Ja, dat zal ik in de kerk dan natuurlijk ook niet erg gaan promoten. Snap je? Dat zijn zulke soort mechanismes die in de kerk spelen, die we eigenlijk moeten afleggen. Dus er is heel veel gebed voor nodig. Om vernieuwing van denken. We zijn ook in de traditionele kerk, ook binnen kerkraden, ook weinig. Wanneer zie je dingen veranderen? Ik krijg heel vaak, met enige regelmaat, mailtjes van predikanten, van collega's. Over verlangen naar groei in de Heilige Geest. En twee, wat moet ik in deze pastorale situatie? Volgens mij is er sprake van geestelijke tijdgebondenheid, maar ik weet niet wat ik moet doen. Maar als dat eenmaal gebeurd is, ik zeg, kom maar langs, dan gaan we erover praten. En dan mag ik ook vaak voor ze bidden. En dan zie je dat het kwartje valt, dat er verandering komt. Je moet bidden dat zulke soort dingen in de gemeente gebeuren. En dat is denk ik heel erg belangrijk. Dus jullie moeten gewoon doorgaan met verlangen. Met blijven bidden voor vernieuwing van de kerk, voor de voorgangers, voor het leiderschap. Als je zelf leiderschap in leiderschap bent, als je ambtsdrager bent, ouding, diaken, dan heb je grote verantwoordelijkheid. Want zelfs een diaken staat in het formulier, als die geïnstalleerd is, moet je op de diaconale bezoeken troostrijke redenen uit het woord spreken. Ja, nee, dat is voor de ouderlingen. Nee, het formulier zegt dat ook diakenen geroepen zijn om het te doen. Dat betekent zelf het woord bestuderen. Dus dat is een verantwoordelijkheid die op de kerkraad, op ons als voorgangers, allemaal rust. En tegelijkertijd, dus dan moet je veel verbinden dat daar doorbraken komen. En tegelijkertijd moet je ook verlangen wat je zelf hebt om te groeien, ook dat voeden. Zoals we vanavond doen. Dus het is best spannend, zeg maar, in de kerk, dat er op twee levels, zeg maar, dat er twee verschillende niveaus zijn. En dat we ons heel vaak ook laten leiden door onbekendheid, door angst, door traditie. En ja, dat is best, best ingewikkeld. Ook als je... Next level. Ja, maar misschien is het wel ook... Als je nou in een kerkelijke gemeente elk jaar mensen kwijtraakt. Je ziet, zeg maar, stel nou dat we even terugkijken naar het afgelopen jaar, 2023. Hoeveel mensen zijn er tot geloof gekomen? Hoeveel mensen zijn er genezen? Hoeveel mensen hebben iets van bevrijding in hun leven ervaren? Stel nou dat het bijna allemaal nul is. Wat hebben we dan het hele jaar gedaan? Zouden we met elkaar moeten zeggen van ja, maar dan moeten we op de knieën. Dan moeten we ons verontmoedigen. Want wij zien niet de kracht die God kan geven. Dan moeten we gaan vasten, gaan bidden. Ik dacht, Heere God, maar wij zien niet de doorbraken van uw koninkrijk. Als er geen mensen tot geloof komen. Waarom preek je dan elke zondag? Waarom komen we dan samen? Want de wanden van de kerk, wij zijn allemaal veertigers. We hebben het evangelie al genoeg gehoord. We weten wel wat het evangelie inhoudt. Het gaat om wat in de praktijk gebeurt. Er is verontmoediging nodig, denk ik. Ja, dus vul maar wat aan, Jan-Willem. Sorry. Ik kom zo bij je. Misschien is het ook mooi om even een wat interkerk initiatief te noemen, de Life School. We hebben hier in Katwijk een Life School. Ik mag daar schoolleider van zijn. En dan gaan we in 21 avonden gaan we eerst starten met identiteit in Christus. Daar gaan we helemaal mee aan de slag, 5 avonden. Dan gaan we door naar de kerk, het huwelijk, naar alle mooie Bijbelse principes. En dan gaan we door naar de gaven van de geest. We gaan de gaven activeren om uiteindelijk na ongeveer 21 keer, dus een heel jaar, te komen van wat is nou mijn roeping, wat is mijn bestemming in het koninkrijk, hoe kan ik me geactiveerd worden. En dat heeft dus alles te maken met oefenen in een veilige setting. Met goede docenten die ons toerusten. Afgelopen zaterdag hebben we een hele dag stilgestaan in Hardingsveld, Giessendam. Die waren jullie, daar waren erbij, een heel aantal van de Life School. Ik heb even een vraag gesteld. Die ging over geestelijke strijd. Het was een dag onderwijs, werd bediend. Er gebeurde mooie, op gebed mooie mensen die
aangeraakt werden, waar bevrijding plaatsvond, daar zag je echt de geest vonken. Dat is een indrukwekkende dag. Dus jij gaat deze dag, de zaterdag in Zwolle doen. Dus ja. Ik hoop dat jullie ook zo'n mooie dag hebben. Zeker. Ik heb even zo'n even plaatje. Jan-Willem noemde iets over je identiteit in Christus. Hè? Wie zijn we nou? Kijk, een van die thema's die langs zijn gekomen, is even een zijspoortje, maar ik moest er even aan denken. Dit zijn wij. Dit ben ik. Ik heb mijn oude mens, mijn zondige natuur, et cetera, draag ik in me. En tegelijkertijd als gelovige woont de Heilige Geest in me. Dus ik ben, zeg maar, er is die dubbelheid. Het goede wat ik wil, dat doe ik soms niet. Vaak niet. Nou, soms denk ik. En het kwade dat ik niet wil, dat doe ik soms. Dat is die dubbelheid, hè, waar Paulus over schrijft. Maar als je vanuit de Heere God. Hoe ziet de Heere God mij? Hij kijkt vanuit Christus naar mij. Hij ziet me als heilig geliefd. Als zijn kind. Hij kijkt mij, hij spreekt mij aan op het nieuwe begin dat er is. En dat is onze identiteit. Dat je zelf zo leert zien. En zeker, ik heb op het niveau, zeg maar, er is ook oude mens, er is een strijd. Maar ik weet één ding zeker, ik ben van hem. De geest getuigt tegen onze geest, wij kinderen van God zijn. En als je jezelf zo leert zien, dan staat alles in ander perspectief. Wordt de zonde veel erger. Krijg je veel meer last van. Hoe kan ik nou? Als kind van de Vader. Dat doen. We mogen ook aanspreken. Joh, dat zeg je nou wel. Maar was dat nou je nieuwe mens of je oude mens? Ja, sorry. Dat was mijn oude mens. Maar als we zo met elkaar durven om te gaan, is er een leermoment. De volgende keer denk je, oh ja, wacht eens even. En zo helpen we elkaar om te groeien. Om elkaar meer te zien zoals we zijn. Nou, dat leer je allemaal. Dat zijn dingen, zeg maar, die ook in de kerk onderwezen mogen worden. Zoals nou. Volgende vraag, Arlette. Ja. Nou, wij zijn ook Gouwenaars geweest. Volgens mij was daar net al even connectie. wij kwamen daar uit een kerk die wat... Hoorde je niet? Ja. Zeker. Wij kwamen daar uit de Oostpoortkerk. Nou, die ken je ook wel, denk ik. En wij kwamen hier in Katwijk wonen. En dan ga je zoeken. Waar ga je heen? Welke kerk ga je? Nou, ik hou van een vrolijk kerkje waar ik flink kan prezen. En wij zochten in Katwijk daarnaar. Maar ja, dat was een beetje ingewikkeld. Toen hebben we gedacht, gaan we dan naar Voorschoten, naar het Mozaïek. En toen raakten wij in de dorpskerk, belanden we toch, onze kerk in de wijk. En daar heeft de Heilige Geest mij oprecht geleerd dat ik niet kwam om wat te halen, maar dat ik wat moest gaan brengen. En dat is ook hetgeen wat we soms echt diep in ons moeten laten wortelen, die gedachten. Niet halen, maar brengen. Wat vraagt God van mij in deze gemeente? Wil ik lekker bubbelen, want oh, ik hou zo van prezen? Of mag ik iets anders gaan brengen en de mensen om me heen misschien wel bemoedigen en daardoor ik weer bemoedigd worden? Laten we dat nooit vergeten. Ik had moeite dat je zei van hoeveel mensen zijn tot geloof gekomen, noem maar op. Ik geloof dat de Heer Jezus werk doet wat wij niet zien. Wat wij in het hiernamaals zullen zien. En wij hebben soms het gevoel dat we weinig doen, maar God doet het. En aan God de eer daarvoor. En dat lag wel heel erg op mijn hart om dat te zeggen. Ja, zeker. Ben ik het helemaal met je eens. Maar ik denk dat wij de verantwoordelijkheid ook hebben, zeg maar, om de dingen zo te doen dat de Heere God, de Heilige Geest, de ruimte krijgt. En daar zit het probleem. En daarom noem ik dat, zeg maar, om te triggeren. Hè? En daar schort het vaak aan. En kijk, wij gaan niet over de vrucht. En ook al zijn er geen mensen tot geloof gekomen, dan kan God zeker gewerkt hebben. Maar we moeten die vraag wel stellen. Waar hebben we de Heere God aan het werk gezien? En jouw vraag ben ik helemaal met je eens, want het probleem is inderdaad dat we natuurlijk super consumentistisch zijn en lekker gaan zitten. En er zijn een paar mensen die wat doen, ik zeg het wat gechargeerd, die daar heel druk mee bezig zijn. En ik heb mijn kritiek, mijn opvattingen, staat me aan, staat me niet aan, dat ontbreekt er. In die negativiteit kun je onwijs blijven hangen, maar dan zit je op het schema van de tegenstander. Dat bouwt ook niet op. Dus de vraag, je gaat zondag naar de kerk om toegerust te worden voor maandag. De andere dagen. Wat zegt God in de dienst op mij? Schrijf je op, als je wil. Ja, dat is een batterij. Moet in de oplader. Zondag is, net als de Bijbelkring natuurlijk ook, niet alleen op zondag, is de oplaadpunt. Om toegerust te worden voor het dagelijks leven. Dus er is een andere kijk, zeg maar. Hè? Niet wat kom ik halen, maar wat ontvang ik om te kunnen delen. Ja, mee eens. Dank. Kijk even rond. Suzanne. Ja.
God kent onze gedachten, maar kan de duivel ook onze gedachten lezen? Wat denken we? Zou de duivel onze gedachten kunnen lezen? Ja? Heeft hij daar toegang toe? Ik ben bang voor wel. Of ziet hij uit onze daden wat we denken? Ik vind een goede vraag. Wat denken we? Wat denk jij? Ja, ik vind het wel dat je door paast. Dat is een beetje. Nou, weet je, ik zie dat als we kijken hoe machtig de tegenstander is, dat hij als Mozes zijn staf op de grond nog en de slang en de anderen kunnen dat ook. Hoeveel, ik geloof dat de duivel veel macht heeft, veel tot heel veel staat is, maar uiteindelijk zal het onderspit zal delven dat, dat God de absolute overwinnaar is, maar hij is tot veel in staat. Ja. Je zou misschien kunnen zeggen, de Bijbel is daar, laten we zeggen, is daar niet heel duidelijk over, dus we moeten wat voorzichtig mee zijn. Kijk, de tegenstander die stuurt het gedacht in ons opkomen, maar of die alles van binnen kan lezen, dat vraag ik mij af, want hij is niet alwetend, zoals de Heere God. Ja? Dus ik denk dat daar een verschil is. De Heere God kent mijn diepste zijn. Voordat ik iets uitspreek, weet hij al. Psalm 139. Dat staat er niet van Satan. Dus ik houd er zelf een beetje op dat hij wel gedachten kan geven. En of die gedachte effect heeft, dat leidt hij af uit wat we doen. Maar de diepste intenties van ons hart, die kent alleen de Heere God. Ik denk dat ik daar een verschil zou willen maken. Even hardop denkend. Ja, en als je in de geestelijke wereld kijkt, ik heb altijd geleerd dat je gewoon hardop moet zeggen. Ja. Ga weg. Hè? Dat in de geestelijke wereld gehoord wordt dat je de duivel wegstuurt. Of... Ja. De demonen die je lastigvallen hard op weg sturen, dan is het een statement in de geestelijke wereld. Ja. Dus, ik weet nog dat in Chili zeg maar, bepaalde voorgangers zei van, die dat ook zei, dat je hardop moet spreken, zeg maar, want dan hoort de duivel het ook. Want hij is niet al weten zodat hij zeg maar, intern in je hoofd dat kan lezen. Kan wel gedachten op laten komen. Ik denk dat mijn antwoord ongeveer zou zijn. Het verschil tussen de Heere God is Psalm 139. Ja, voordat ik... weet, dan weet de Heere God het. Maar dus, Satan leidt een af, zeg maar, uit wat we doen. Of zijn woorden effect hebben. De volgende vraag, Dirk Jan. Een opmerking hierover. Ik denk dat vooral de tegenstander invloed heeft op de oude mens. De oude mens met zijn gedachten. Maar ik denk niet dat hij bijvoorbeeld invloed heeft over wat de geest zegt. Als nieuwe mens. Nee, kijk, als je het hebt zeg maar, over onze oude mens, dat zijn verlangens, lusten, allerlei negatieve dingen die we met ons meedragen. Daar zal die vooral op focussen, zeg maar. Dat is onze zwakke plek. Ja, maar je kan natuurlijk het werk van de Heilige Geest in die zin niet vervormen. Nee, mee eens. Dat denk ik niet. Nee. Maar wat er zeg maar, aan zondige neigingen... En karakterdingetjes zijn, zeg maar, daar probeert hij vooral zeg maar, zijn pijl op af te vuren. Op wat er overgebleven is van de oude mens. Ja. Ja. Dus dat is ook de strijd tussen de Heilige Geest en het vlees. Tussen de Heilige Geest en de tegenstander. Ik maar hoor soms in het pastoraat bij mij in de inrichting dat jongens zeggen van ja, aan de ene kant hoor ik echt de stem van God die zegt doe het niet. Ja. En aan de andere kant hoor ik echt het stemmetje van de duivel, doe het wel. Ja. Dus echt gewoon die, dat uit elkaar getrokken worden, dat je dat gewoon aan de lijf ervaart. Hoe weet je dan, je hebt zoveel gedachten in je hoofd, hoe weet je dan welke gedachte de stem van God is? Ik las laatst ergens hoeveel gedachten wij per dag hebben. Dat is echt bizar veel. Ja, dat is een goede vraag. Je weet natuurlijk niet op voorhand de gedachten die bij je boven komen, wat van jezelf, wat van de God is, wat van een tegenstander is. Maar dus we kunnen toch met elkaar best wel een paar criteria opnoemen, waar je kunt, in ieder geval kunt zeggen van ja, dat is van God. Wat zou dat zijn? Positief. Wat zegt u? Positieve gedachten. Positieve gedachten of... Ja? Dat het goed voelt. Dat het goed voelt. Door de Heilige Geest voel je dus van... Dit is een goede weg en dat is geen goede weg. Ja, de Heilige Geest die kan het duidelijk maken, maar dan moet je die gevoeligheid wel hebben. Moet je er open voor staan. Ja, je moet er open voor staan, zeg maar. Maar niet altijd is het zo zwart-wit duidelijk, zeg maar. Dus ik denk dat wat u zegt positief, of je zou kunnen zeggen wat vrede geeft.
wat goed doet, wat een ander opbouwt. Wat ook is, in lijn is met de Bijbel. Wat tot eer is van God. Wat tot opbouw is van ander. Paulus zegt, spreek woorden die genade geven aan degene die het horen. Dat je iets zegt wat de ander opbouwt en goed doet. Waar die van opknapt. Nou, dan zit je zeg maar in de stijl van het koninkrijk van God. En gedachten die met twijfel te maken hebben, met zelfverwijt, met negativiteit. Die komen uit een andere bron. Het zij uit onze oude mens, het zij zonder de duivel de wereld, de mensen om ons heen. Die komen niet van God vandaan. Twijfel komt niet van in God aan. We baden net van voor deze samenkomst, dat Jezus is, God is licht, in hem is geen spoor van duisternis. Dus alles wat met duisternis, met negativiteit te maken, dat komt niet bij de God vandaan. Dus dat helpt wel om wat te onderscheiden. Wat zeg je? Dat vind ik dan makkelijker zich kan maken voor jezelf. Wat niet goed is, dan kan ik heel makkelijk zeggen dat is dus van de duivel. Dat weet ik wel van mezelf. Maar toch wel moeilijk, wat is dan die stem van God? Zou je een voorbeeld kunnen geven in een situatie waarvan je denkt van, heb je voorbeelden voor handen of niet, waarvan je dacht? Of de stem van God is? Mm-hmm. Het heeft persoonlijk hoor, maar soms kan een voorbeeld helpen, hè? Ja, maar we hebben ontzettend veel gedachten en soms kan je die nog niet eens labelen of zo. Die gaan soms alle kanten op. Ja. Maar een gedachte, zeg maar, als je een gedachte krijgt van je hebt iets gehoord over iemand, over een gezin waar het moeilijk is, ik denk, ik ga een kaartje sturen. Dat is een gedachte die je hebt. Ja. Nou, ik denk meer aan zulke soort dingen. Je hebt ergens voor gebeden en ja, je zocht een antwoord en er komt iets waarvan je denkt, hé, maar dat haakt aan wat ik heb gebeden. Hey, dat is concreter, zeg maar, meer bestemd. Daar zit iets richting in. Dan zou ik er meer bij stilstaan, van hé, Heere God, is dit van u? En dat is een ontdekkingstocht, hè? Ja. Ja. Maar vaak is het wel zo, de gedachten van de Heere God, die hebben vaak wel een doel. Of dat ze jezelf bevestigen in wie je mag zijn, maar zijn ook heel vaak, dat is ook met de gaven van de geest, die zijn eigenlijk helemaal niet voor onszelf. Maar die zijn juist voor anderen, om anderen te kunnen dienen. Dus als het van jezelf afwijst en anderen goed doet of zo, dan ga ik er pas over nadenken wat het van God is, om zo te zeggen. Ja. Ja. Mijn vlees geeft aan dat het ook bijna 10 uur is. Laatste vraag. Ja, nou, ik wil eigenlijk onze zuster daar bemoedigen, die daarnet jouw vraag stelde, wat is van God en wat niet. Op de Life School hebben we geleerd dat we heel vaak zenden naar God, we bidden. Maar gaan we ook wel eens stilzitten en gewoon rustig zitten en zeggen, God, wat heeft u tot mij te zeggen? Dat zijn we niet zo erg gewend. Ik was het van huis uit ook helemaal niet gewend. Om daarin ook voor jezelf een soort het onderscheid te kunnen gaan maken van, God, wat geeft u mij vandaag in handen? Ik heb zoveel gedachten, maar wat geeft u mij nu in handen voor vandaag? Is dit van u? Wilt u mij daar iets? En soms komt er wat en soms komt er niks. Maar ik weet wel, dat heb ik echt moeten leren. Ik ben echt een heel drukke dame altijd. Maar als je dat doet en je gaat je erin oefenen, dat is zo heerlijk om dicht bij God te zijn en zomaar het moment te pakken. Wat wilt u mij vandaag geven? Ja. Meens. Dat wilde ik je graag zeggen. Ja. Nou ja, misschien ter onderstreming. Ik denk dat het belangrijk is dat ook een van de dingen zijn die we van huis uit misschien niet hebben geleerd. Maar die wel enorm dat luisterkunst kunnen helpen om dat te ontdekken. Want er zat een meisje in de trein. In gedachten verzonken, er kwam een oudere man tegenover haar zitten. En die groette haar vriendelijk, maar ze zei minutenlang niks terug. Oh, denk je, dat is ook wel een beetje onbeleefd. Maar toen na een paar minuten was ze, zei ze, sorry dat ik u niet gelijk groette, maar ik was aan het bidden. Oh, zegt hij, je bedoelt bidden dat je in gesprek was met God? Ja, met hem. Je bedoelt met God die de schepper is van hemel en aarde? Ja, met hem was ik aan het bidden, was ik in gesprek. Oh, zei hij. En ben je dan de hele tijd zelf aan het woord?
Met andere woorden, van, wij pakken heel vaak de telefoon op. Mm-hmm. Wij zeggen allerlei dingen tegen Heere God. Als we uitgepraat zijn, zeggen we aan. Ja. Maar hoe noem je dat in technische termen? Dat is een monoloog. Ja. Maar de omgang met iemand is een dialoog. Dus waarom zouden we niet, zeg maar, dezelfde tijd dat we bidden, ook niet stil zijn en luisteren? Eventueel met de schrift in de hand. Ik doe het zelf altijd zo dat ik in mijn stille tijd eerst zing, lofprijs, dat ik bid, woord lees. En dan ga ik zitten en dan pak ik mijn schrift en dan vraag ik Heere God, wat is er vandaag wat u belangrijk voor mij vindt? De ene dag is er heel weinig, de andere dag is er veel meer. De gedachten die ik opkom, schrijf ik op. En dat is oefening. En dat doe ik inmiddels denk ik al meer dan 15 jaar. Dus je kunt je daarin trainen. En dan krijg je soms ook gedachten, zeg maar, voor een ander. En die schrijf je op en dan komt het moment dat je dat met iemand anders kan delen. Dus dat is gewoon een kwestie van oefenen en trainen. Wat ik vooral merk is dat we het laatst gehad is dat je hardop bidt. Dus in je, ja, zeker. Met alleen in mijn gedachten. Ja, gedachten te bidden en dan soms een bepaalde gedachten, maar hardop bidden. Ja. En dan merk je hoeveel kracht het woord is. En dan als je dan een stuk uit de Bijbel en je zegt. Volgorde, eerst een lofprijs. Goed, dat doe ik, maar dat is geen wet van medepressen. Maar, ja, maar het is wel want als je dan zingt, dan ben je al zingend aan het bidden. Ja, en dan doe je hardop. Gods woord leest, een paar keer, en dan hardop bidt. Ik vind het persoonlijk het meest moeilijke om zachtjes te bidden, gewoon in mezelf. Dan ben ik te veel afgeleid, dus ik bid altijd hardop in mijn stille tijd. En dat helpt. Altijd in mezelf. Met de luisterpot, zo'n bereiking dat wel doe, omdat je nu veel meer echt tot gesprek komt. Ja, en tot slot, zeg maar, je zou ook gewoon kunnen oefenen dat je die tijd neemt, zeg, en dat je dan stil bent. En dan kun je beginnen, Heere God, is er misschien een Bijbeltekst die u in mijn gedachten wil brengen voor vandaag? Dus schrijf dat eens op. En zo kun je oefenen. En dat is zo verrijkend, want dan is het een soort gesprek met de Heere God. Dan ben je in ieder geval iemand die zegt, spreek hier. Uw dienaar, uw dienstmaat. Hoort. Ja. En hoe als wij die ontvankelijkheid, die bereidheid hebben, ik geloof van harte dat God ook meer van zichzelf gaat geven. En dat verrijkt je leven zo. Dat zijn de mooiste momenten van de dag. Amen. Ja. Zou je met ons willen afsluiten met gebed? En hebben we daarna nog wat praktische mededelingen? Ja. Wil jij denken met ons? Ja, ik had nog iets. Ja, zeker. Doen we daarna even de mededelingen? Ja, is goed. Dus zullen we dan zo samen binnen. Heren, we zeggen u hartelijk dank dat we vanavond zo, zoals we hier zijn, bij elkaar mogen zijn als broeders en zusters. Omdat u het zaad van verlangen in ons hart heeft geplant. Om te leren, om te ontdekken, om te onderzoeken. Om elkaar te bemoedigen, zoals we vanavond met elkaar mochten doen. Om na te denken over de strijd die er is. En wat uw verlangen is voor ons leven. Dat wij mensen zijn die luisteren, die bereid zijn om te leren luisteren. Vanuit het verlangen om u te gehoorzamen, om een meer toegewijde, beschikbare volgeling van u te zijn, Heer Jezus. Om te leren wat gehoorzaamheid is, als u spreekt dat wij dan zeggen ja, Heer. Niet ja maar ja, hier ben ik. Gebruik ook mij vandaag. En we hebben wel gehad over de tegenstander die de strijd voert in ons denken. Negatieve gedachten, die jamaars, eigenlijk zoveel dingen die ons ervan af kunnen houden om te doen wat u van ons vraagt. Maar we willen niet de tegenstander eren, het is goed om er van af te weten, we willen u eren, Heer Jezus, omdat u zo'n goede heiland bent. Omdat u zelfs tegen uw discipelen, die in slaap vielen toen u voor ze bad, zegt, jullie zijn mijn vrienden, omdat u een vorm van vriendschap met uw kinderen wilt, omdat u graag met hen wilt delen, wat u op het hart heeft, wat de Vader belangrijk vindt. U wilt ons helpen om daarin te groeien, om mensen te zijn van gebed. We bidden ook, Heere God, dat wij zullen blijven bidden voor uw kerk. Voor hen die geroepen zijn leiding te geven, om vernieuwing, om doorbraak, om openheid. En Heere God, we verlangen ernaar dat we als gemeente uw gaven niet langer laten liggen, maar meer en meer gebruiken. Help ons daarbij.
Wijs ons de wegen die we kunnen gaan. En wilt u ons ook persoonlijk zegenen. Heer, misschien zijn er, naar aanleiding van wat we hebben besproken, blokkades of zonden die ons in de weg staan. Geef dan dat we die zullen opruimen. Of iemand een broer of zuster opzoeken om het te beleiden en samen te bidden. Omdat er doorbraken komen, dat dingen worden opgeruimd, zodat er ruimte komt voor uw geest. Voor de gaven van uw geest willen we ons zo zegenen. Dat u ons allemaal ook aanraakt en meer vervult met uw geest en met de gaven van uw geest. Dat we zullen wandelen in de roeping waarmee u ons hebt geroepen. Om beter tot zegen te kunnen zijn. Dank u wel. Voor iedereen die meekeek vanavond, voor iedereen die er vanavond is. En wilt u de liefde van uw vaderhart, zoals Paulus in Romeinen 5 vers 5 zegt, meer en meer uitstort in ons hart. Heer, dat bidden wij u. In een weg wat niet goed was, maar dank u wel. Heer Jezus, voor wat u voor ons hebt gedaan. We prijzen u, we aanbidden u. En zo bidden wij Vader in Jezus' naam. Amen. Amen. Heel fijn dat je vanavond ons onderwijs hebt gegeven. Dat je ons geïnspireerd hebt en uitgedaagd hebt om aan de slag te gaan. Dankjewel dat je bij ons was. Zullen we meneer Vreugd heel bedanken met een applaus. En jij kunt wat voor ons. Vertel. Nou, ik heb hier een... jullie weten, ik werk voor de GCB. Ik werk in Colombia. En ik heb hier een foldertje over mijn werk. En... de vraag ligt ook wel bij, ik hoop dat ik komende jaar ook in uw gemeente mag voorgaan. En de vraag was of jullie misschien willen overdenken in gebed, of je misschien mijn bediening in Colombia zou willen steunen. Geheel vrijblijf moet je alleen maar doen als je het op je hart hebt. Mm-hmm. Maar daar is deze folder voor, die wilde ik hier achterlaten. Mm-hmm. Dat doe ik. Ja? Mag je hem even gewoon ronddelen? Neem een beetje mee naar huis en als je niks mee doet is het ook prima. Geen verplichting, maar... de gemeentes en zendingsmaatjes die me steunen helpen, zeg maar, voor de bediening in Colombia. En ook in Nederland. Mooi. Ja. Nog even wijs ik jullie ook op het gebed. Dat is de trappen naar boven als je dat wilt ontvangen. Wees daar van harte welkom, ook als je nog nooit geweest bent. En omdat wij ook een zending op zijn missie niet helemaal met lege handen naar huis willen gaan. Ja. We draaien verder los van de kerk aan de weg, geen potjes. Dus er staat een QR-code op de wanden. Als je zegt, ik vind het werk van Next Level mooi, ik wil een kleine bijdrage geven om af en toe eens iemand uit te nodigen, dan nodig je uit om iets bij te dragen. Voel je vrij. We gaan met deze briefjes die op de tafel liggen aan de slag. Schrijf nog even wat op als je niks opgeschreven. Korte reactie hoe je deze avond vond. Waar je nog wat meer zou over willen weten, misschien nog een vraag. Dan komen we snel terug met een nieuwe datum, waarin jullie van harte welkom zijn. Om verder te gaan met thema's van de geest en bijbels onderwijs. Zijn er nog vragen tot slot? Ben ik iets vergeten? Nou, is de Next Level aanbod dit of gaan ze weer terug naar het bord? We wisselen van, kijk, we kijken even hoe het vergaderrooster is, wat er verder op de agenda staat. We willen een beetje flexibel zijn, maar we wisselen het een beetje. Oké, fijne avond allemaal. Blijf nog even lekker, praat nog met elkaar na. Tot de volgende keer.